Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Vandaag gaan we het hebben over een van de populairste ingrediënten in de keuken, namelijk knoflook. We gaan deze planten aan de hand van de 10-10-10 regel, want dat zorgt hier in Nederland altijd voor een goede oogst. Laten we beginnen. De 10-10-10 regel is eigenlijk heel simpel. Het houdt in dat je rond 10 oktober de knoflook gaat planten en dat je dit dan doet op 10 centimeter van elkaar af. Dus 10 centimeter tussen de rijen en 10 centimeter tussen de teentjes. En op zandgrond is het ook het beste om dat dan 10 centimeter diep te doen, want dat droogt nogal snel uit. En wat dieper, ja, daar zit wel meer vocht. Hier op deze kleigrond hou ik zelf gewoon 2-3 centimeter aan en dat is prima zat. En dat wil je juist niet al te diep. Dus dat is een beetje afhankelijk van het type grond wat je hebt. Knoflook plant je het beste in oktober. Sommige mensen houden dan ook specifiek 10 oktober aan. Maar oktober is de 10e maand, dus in oktober is ook gewoon goed. Het gaat er vooral om dat de temperatuur nog een beetje mild is, zodat de wortels wel goed kunnen groeien, maar de plant niet te hard groeit, dat je een enorme plant hebt die de winter ingaat. Dan willen ze soms nog wel eens afsterven als ze te hard groeien voor de winter. Dus je wil een klein plantje wat wel al goed geworteld is. En daarvoor is de perfecte timing oktober. Maak de grond goed los en zorg dat deze ook leeg is. Dus geen andere plantjes of gewoon geen andere plantjes die daar groeien. Zelf verstoor ik de bodem hierbij het liefst zo min mogelijk, om dan ook het bodemleven niet te verstoren. Om de knoflook te gaan planten halen we eerst de verschillende teentjes eruit. Hiervoor kies ik niet gewoon zomaar willekeurige knoflookbollen. Ik zoek altijd de mooiste, grootste, gezondste uit. Dat doe ik eigenlijk met alle planten als ik iets ga zaaien of planten of wat dan ook. Ik kies altijd gewoon voor de gezondste, sterkste, grootste. Dus als je in de winkel die knoflook moet kopen, koop de grootste die er ligt. En als je uit jouw eigen knoflook een selectie moet maken, pak de grootste teentjes die je nog hebt. Dat betekent dus ook dat als ik knoflook oogst aan het einde van het jaar, dat ik de grootste knoflook bewaar om te planten en de kleinste zelf opeet. Dus het eerste wat je dan doet als je de grootste hebt uitgekozen, de grootste bollen, is natuurlijk gewoon die teentjes eruit halen. Ja, het is een beetje gedoe. En je breekt ze gewoon los. Dit soort kleintjes, die ga ik dus zelf liever niet planten. Dit soort mooie grote, die zijn perfect. Die eet ik op, die gaan we planten. En op die manier maak ik eigenlijk bij alle bollen en alle teentjes een selectie van zijn ze goed genoeg of niet. De grote gaan de grond in, de kleintjes eet ik op. Ik heb alvast een selectie gemaakt tussen de grotere en de kleintjes. Daar hebben we de mooiste, grootste kunnen uitzoeken. En die gaan dan natuurlijk de grond in. Dat doen we met de punt omhoog. En zoals ik net ook al zei, op 10 centimeter van elkaar af. Op een diepte van ongeveer 2 à 3 centimeter, omdat ik hier op kleigrond zit. Ja, dat is eigenlijk niet zo'n hele uitdaging natuurlijk. Je pakt gewoon je teentjes. Ik pak er even een paar. Je kijkt ongeveer wat 10 centimeter is. Ik heb er nou een meetlint bij, dat is makkelijk. Maar je kan het ook gewoon inschatten natuurlijk. Of een stokje gebruiken wat je op 10 centimeter aftekent. Of wat je zelf handig vindt. Het maakt allemaal niet uit als je ze maar gewoon ongeveer op 10 centimeter van elkaar in de grond doet. En ja, zo hebben we de eerste 4 gedaan. En daar kunnen we 4 lange rijtjes van maken. En dan zijn we alweer klaar. Dus dat ga ik nu eventjes doen. Nou, ik pak er nog even een paar bij. We doen de onderkant naar beneden. En het puntige kantje naar boven. Dus de kant waar de worteltjes van de bol zaten, die zitten altijd aan de onderkant. En het puntje naar boven toe. En die stoppen we ook gewoon zo in de rij erbij. Op die 10 centimeter markering. Op die diepte van 2 à 3 centimeter. En dan kunnen deze ook allemaal uitgroeien tot individuele mooie grote bollen. Oh, nou, het einde mag er ook nog eentje bij. Zo. Ja. En dan is natuurlijk ook het belangrijke nog de verzorging. Nou, we hebben ze nu allemaal in de grond gedaan. Het veldje is mooi vol, zoals jullie hier al wel een beetje kunnen zien. Het belangrijke is nog wel om ze even af te dekken. Dat kan je eventueel ook met compost doen, maar het kan ook gewoon met aarde. Ik heb zelf normaal wel de voorkeur om dat met compost te doen, maar dat heb ik hier op het moment even niet bij de hand. Dus we doen het gewoon zo met de aarde, even een beetje afdekken. En ja, dan is de verzorging nu eigenlijk niet zo heel moeilijk. Het is op het moment herfst, dus echt veel water geven hoef je niet te doen. Het is niet zo warm, het regent veel. Dus ja, pas straks in het voorjaar, als het weer echt warm begint te worden, om april of mei, dan wordt het tijd om ervoor te zorgen dat de bodem niet uitdroogt. Dus af en toe nat houden. En als je voor een goede bodem zorgt, voor een goed bodemleven zorgt, dan hoef je eigenlijk ook niet echt voor voeding te zorgen, want dat doet het bodemleven dan. En dan helemaal als je het dus hebt afgedekt met een laagje compost, dat stimuleert dan weer dat bodemleven en geeft een beetje voeding af. Niet heel veel, maar toch een beetje. Dus dan hoef je daar ook niet echt zorgen om te maken.
Dus ja, eigenlijk gewoon nat houden tot aan de oogst. Niet te nat, gewoon een beetje vochtig. That's it. En die oogst, dat doen we dan natuurlijk in ja, ongeveer juli, augustus. Het is zo'n 10 maanden, really 10, na het planten. Dus ja, dat is eigenlijk helemaal niet zo moeilijk. Tegen die tijd zie je ook vanzelf dat het blad een beetje begint te verwelken. Dat het begint af te sterven. En dan weet je al, oh, laten we die er maar uithalen. Want als je dan nog heel lang wacht, dan heb je een kans dat je ze ook niet zo makkelijk meer terugvindt als het hele blad is afgestorven. Dus als het blad begint te verwelken, dan trek ik het eruit. Rond juli, augustus. En dat was het. Met de 10-10-10 regel ben jij goed voorbereid om de knoflook hier in Nederland tot een succesvolle oogst te brengen. Als je nog vragen hebt, of opmerkingen of tips voor andere mensen, dan zou ik zeggen laat het weten in de reacties. En voor de rest, als je in de toekomst nog meer van dit soort tips wil hebben, dan zou ik zeggen abonneer je. Hartstikke bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer.